Hey, welkom! We zijn vandaag gewoon... Au, we zijn weer terug, jongens. We zijn er weer. Content Veen! Nee, we zijn er weer. En we zijn gewoon in de vallei zijn we weer aangekomen. Hier samen met onze prachtige beesten. Ik moet echt een keer een huisje gaan bouwen. Maar de muur, die hebben jullie in vorige aflevering waarschijnlijk nog gezien. Die is helemaal af. Er moet misschien nog wat meer belichting op aan alle kanten. Hier moet echt even dichtgebouwd worden. Misschien doe ik dat deze... ga ik dat eigenlijk wel gelijk doen aan het begin. Wie weet. En als dit dan af is, dit gedeelte hier... dan kan ik beginnen aan mijn tweede muur. En die wordt veel groter. Dus heb je nou zin in de aflevering? Doe zeker even een duimpje omhoog, jongens. Come on. We gaan deze aflevering voor 2.500 likes. Normaal gaan we voor 2000 likes. Nu race ik de bar met 500 likes. Kom op. 2500 likes. René de Farm is heel verdrietig. Maar volgens mij is ze die naar binnen verplaatst. En René zei dat ze wat aan het doen is. En ik wil eigenlijk even wachten met kijken ernaar. Ik weet zelf namelijk echt niet wat er zit. Achter in de grot. Die grote ruimte. Totdat zij er is. En dan kunnen we samen wel even kijken. Ik ben heel benieuwd wat ze aan het bouwen is. Maar ik hou het even nog geheim voor mezelf en voor jullie. Tot René er zelf is om uit te leggen wat ze aan het doen is. Ah, zoals gewoonlijk. Er zijn wat, ik zal wel helpen. Er zijn ruiten of stenen door ik ze eruit heen gegooid. Hier, ik gooi ook even een steen door Rix eruit. Oké, nee, laten we gelijk beginnen met dit stukje muur hier afbouwen. Ik denk dat ik het best kan beginnen met gewoon steen. En ik heb daar best wel veel van. Of iemand heeft het gestolen. En dan gaan we even de berg door laten lopen. Want dat is een beetje... hij is abrupt gestopt nu. Ja, kijk, ik heb best wel veel normaal steen. Maar ik moet ook cobblestone gebruiken hiervoor. En dirt. Ja, nou laten we het gelijk doen. Als dat dan gedaan is, kunnen we ook eigenlijk een pad maken... wat zo recht door de vallei loopt naar de andere kant. Of is, misschien moet ik eerst mijn huis bouwen. Misschien is dat wel handig, een keertje. Oké, we zijn begonnen met het gedeelte. Ik kan het wel even laten zien wat mijn plan is. Kijk, ik ga het ook een beetje zo dat het overkapt. Juist, dit loopt zeg maar omhoog. Maar net zoals deze muur. In deze muur loopt het zeg maar de andere kant op. Juist, dat, het, dat je er gewoon met geen mogelijkheid op kan klimmen zonder blokken te gebruiken. Of te slopen. Dus hetzelfde wil ik hier doen. En dan zo een beetje omhoog laten lopen. Kijk, dat is heel hoog. Ik wil het niet zo hoog hebben. Maar het mag wel een beetje omhoog lopen. Dat is in ieder geval het plan. Maar je ziet nu al, nu dat al afgesloten is. Al bezig. Dat er al stukken beter uitziet. Wat overigens mijn planning ook is. Is om vandaag eventjes langs Robin en Justin te gaan. Ik ben namelijk heel benieuwd. Ze zeiden dat ze een onderwaterbase aan het maken zijn. Of dat ze daarmee bezig zijn. Ik heb het al een beetje gezien via foto's en filmpjes. Maar ik ben er zelf nog nooit geweest. Dus ik wil zelf ook even kijken. En kijk, dit ziet er toch al stukken beter uit, joh. Daaronder moet ook nog steen komen. Maar ik ben nu steen aan het smelten. Ik heb overigens ook helemaal geen kool meer. Dus dan moet ik ook weer even een keer gaan minen en zo. IJzer is ook namelijk zo goed als op. Dus letterlijk mijn laatste die ik nu ga gebruiken. Kijk, van deze kant heb ik hem gewoon lekker met dirt en gras gemaakt. Omdat dit hele stuk... liep je sowieso al goed met gras. Dus zodra dat letterlijk enkel gras is geworden op de bovenkantjes, dan valt het niet eens meer op. En nu zie je dat hij al helemaal mooi doorloopt, weet je. Van de binnenkant moeten nu nog hier en daar wat enderside tussen. Dat moeten we ook even gaan hakken. Hanken misschien wat leaves over. Dat doe ik voor nu niet, want dan ziet het er te aangebouwd uit. Maar kijk hier, het lijkt toch al prima zo. Kijk, het gras begint al mooi te groeien. Ik heb hier wat op de berg, wat gras geplaatst of wat dirt. Ik hoor een zombie pigman. Welkom in de vallei, meneer. Oké, dan beschouwen we dit nu even als klaar. Misschien dat er een boom erop het afmaakt of zo. Maar ja, kijk, daar zijn bomen opgespannen. Maar voor de rest staat daar een boom. En er staat voor de rest nergens anders echt bomen bovenop. Ja, misschien daar eentje. Dus uiteindelijk wil ik overal wat dirt op gaan plaatsen. En dan vervolgens daar ook leuk bomen op plaatsen, gras op laten groeien. Weet ik veel wat voor leuke dingen. En dat dan daarbovenop mag niet gehakt worden en zo. En dan hier binnenin is de hele, ja, de hele vallei. Oké, Peek, die is onderweg. Peek is het nieuwste lid van de server. En die gaat samen met Ido gaat hij een base bouwen en zijn eigen wereldje volgen en zo. Dus we wachten even op Peek, die komt er met eten aan. Tussentijd kunnen wij wel wat bomen hakken. Voor wat hout weer, want volgens mij hebben we ook... ja, een stack, maar dat is niet genoeg. Want dan kan ik beginnen aan het tweede gedeelte van de muur. En ik wil ook even kijken bij de winkel area. Want volgens mij is het eerste winkeltje is gebouwd, jongens. René vertelde mij dat zij een winkeltje heeft geplaatst. Ze zijn nog niet wat voor winkel het was. Dus daar moeten we zeker even langs gaan binnenkort. Hallo, hallo. Ah, ik schrik me helemaal kapot. Hoi. Jij hebt eten voor mij. 7. Oh, ik bedoel, ik leef hier mooi. Maar ik heb gewoon geen eten. Dit, is namelijk, dit zijn niet mijn beesten. Oh, wat top. Die is even René. Is het Thailand of is het de beest van Justin en Robin al mooi? Of valt het nog weet mee? Ik niet. Ja, ik heb. Ik ben er gisteren geweest. Toen ben ik eigenlijk alleen boven geweest. Oh, ik stel er nog niet zoveel voor. Abonneer op Rick Force. Kut Rick, jongen. Met je kut science. Dus trouwens, ik heb zoveel klachten gehad over dit pad dat hij niet veilig is. Door dit soort beesten, zeg maar. Ik heb heel veel klachten gehad van mensen. Hij valt mij ook gewoon niet aan. Ik kan nee, maar hij is gefocust op mij. Oh, kijk. Het is ook echt een marktje. Een tentje. Is dat met bedden nou gedaan? Oh, wat. Wauw. Wat is dit voor winkel? Heel, heel veel cobblestone. Het is een cobblestone winkeltje. Jezus, maar wat is de prijs? Wat moet je betalen? 1 stack stone is 10 iron. 1 stack? Oh, dat is wel een scam, to be honest. Duur. Dat is wel heel duur, ja. De no yet ook gewoon. Ja, dit vind ik wel een scam. Dit 1 stack stone voor... Als je 1 stack stone hakt, heb je meestal 10 iron. Ik wou dat zeggen. Maar het eerste winkeltje is al geplaatst. Dat is wel leuk. Ik ga hier ook een leuke winkel doen binnenkort.
Hey, ik ben nog nooit bij jou geweest volgens mij, klopt dat? Geen flauw idee. Wil je mijn onderwaterbasis zien? Ja, dat is letterlijk de reden dat ik kwam. Heel mooi. Ik geloof er echt niks van, ik zie cobblestone namelijk. Abonneer op Jerry. Abonneer op Jerry. Jerry geplaatst. En nou, hier is de mine. Nee, dit was ook ons idee, dus het kost veel tijd om dit te maken. Hey, weet je wat ik heb? Weet je wat ik heb? Nou? Deze, dat is voor mij. Doei. Nee. Ik zie er één. Mag ik een bucket? Ja, hoe heb ik kippie hier gekregen? Oh, hier is hij. Ik heb hem! Kom hier! Kom, ik ga dood! Snel! Oké, wacht. Hij is moeilijk. Kom nou! Hij valt die squid aan! Niet doen! Goed zo. Laat die squid met rust. Ik ga zoveel mogelijk eten even voor mezelf regelen. Alleen het is heel moeilijk om visjes te raken. Maar dan heb ik gewoon voorlopig weer even wat eten, weet je. Ik ben zo op etenstekort. Wat een chill leven heb je hier trouwens. Dat is enige dingen die aanvallen zijn drowners. En mogelijk phantoms. Ja, het zijn er heel veel. Ah, hij valt me aan. Ja, ik heb er één. Ik heb een pufferfish. Ik heb een nieuwe beste vriend, jongens. Wil je hem zien? Ja. Niet doodmaken, hè? Beloof het me. Zag je hem? Ja. Hij is wel gevaarlijk, maar het is wel niet mijn vriend. Maar die tropical fish die voer ik dan wel aan mijn axolot. Dan krijg ik een. Echt? Ja. Oké, je kan blijkbaar een baby axolot kweken. En dat gaan we gelijk doen. Dat is prioriteit nummer 1. En dan lijkt het me leuk om ook mijn eerste winkeltje te bouwen. Moet ik wel even kijken wat ik ga verkopen. Wellicht dat ik hout verkoop. Want mensen hebben altijd nooit... Iedereen gebruikt altijd hout. Maar niemand heeft zin om hout te hakken. Ik denk dat ik vooral bijvoorbeeld aan Jordi heel veel winst ga maken bij Jordi. Want Jordi is iemand die volgens mij hetzelfde hout gebruikt als ik. Tijdens zijn basebouw, dus dat is spruce. Dus wat nou als ik gewoon spruce verkoop in de shopping area. En daar dus gewoon dikke winst op maak. Nee. Oh god, die snook. Ah! Oh mijn god, hij is hier! Help! Oh mijn god. Hij is meegegaan. Rick, red mij! Oh, hij is een normale zombie Pikmin geworden. Omdat hij in deze wereld was. Welkom bij het normale leven nu. Je bent welkom. Als het goed is, loopt je vriendje ergens rond. Ik werd achtervolgd. Ik was bijna dood op je pad. Ja, ik ook. Ik ook, echt. Het is echt een doodspad gewoon. Maar ik werd achtervolgd door zo'n guy die je aanvalt als je geen goud aan hebt. En toen kwam hij naar deze wereld. En toen veranderde hij in een normale zombie Pikmin. Hier is hij letterlijk... Hij is getransformeerd naar normale. Nu is hij peaceful. Nu valt hij me niet meer aan. Oké, dit is de nieuwe axolot. Maar ik had er ook twee andere. Maar die zijn hier. Dus ik ga die twee ga ik laten breeden. Want die twee die horen samen. Of nee, wacht. Ik heb een beter idee. We gaan René verrassen, jongens. We gaan René verrassen met een nieuwe axolot. Kijk, René heeft namelijk hier een hockey. Oh, ze heeft er al twee. Een bruine. Weet je wat? Dan ga ik hun laten... Kom, kijk. Kan ik jullie breeden? Hè? Lijkt dat zo? Ik denk dat ik ze in buckets moet geven, dat dat het ding is. Ik kan ze niet meer in buckets stoppen nu. Dus laat het maar even weten in de reacties. Hoe voer ik een axolot en hoe laat ik ze meten met elkaar dat we een kleine baby tiny axolot krijgen. Voor nu laten we een houten winkel maken. In de winkel area. Waar wij ons hout mooi kunnen verkopen. En hoe kunnen we dat leuker maken, zo'n winkel, dan het met hout te bouwen. Jezus, dit pad is niet veilig. Oh mijn god. Oh, jezus. Dit pad moet ik echt even gaan fixen. Iedereen klaagt er telkens over. En ik snap ook waarom. Oh mijn god, het is gewoon niet veilig. Nee, dat moet ik zeker gaan oplossen, jongens. Dat mensen hier gewoon veilig over mijn pad ook naar alles kunnen. Zonder dat ze kans hebben dat ze doodgaan. Alright, daar zijn we dan. Hier heb je een nederwinkeltje. Maar ik denk dat ik hem dan gewoon lekker hier ga bouwen. Op dit mooie plekje. Dit vind ik wel echt een prachtig plekje. Halen we dit weg hier. En dan bouwen we hier gewoon een houten winkel. En ik heb geen idee wat ik ga bouwen. Echt letterlijk geen idee. Dus we gaan gewoon een random concept uitvoeren. En wie weet wordt het hartstikke leuk. Oké, ik ben begonnen met iets. Maar for some reason geeft het me nu een soort van krokante krab vibes. Dat ik lijkt daar ook weer zo'n pilaar maak. En ik weet niet waarom. Het is helemaal geen plan van mij om een krokante krab te maken. Maar ik krijg nu wel de vibes ervan. Hier, kijk. Nu begint het al helemaal op een soort... Het is legit zo gewoon echt een soort krokante krab aan het worden. Dus ja, wie weet maak ik wel. Ik wil het niet zeg maar nabouwen. Ik ga gewoon echt compleet wat uit mijn eigen hoofd bouwen. Maar ja, het is wel een krokante krab nu. Ik wil denk ik heel veel glas gebruiken hiervoor. Ik wil het helemaal niet zo dicht gebouwd hebben. Het moet gewoon lekker open zijn. Kijk, je kunt er alleen via deze ingang en deze ingang in kunnen natuurlijk. Dat je er maar via twee kanten in kan. En dat er zoveel mogelijk glas gebruikt wordt. Dat het lekker open is. Wederom. Gaat op de krokante krab lijken. Oké, mijn hout is op. En ik moet ook glas gaan halen. Ik heb een mooi begin gemaakt aan de winkel. Hij is perfect symmetrisch aan alle kanten, dus dat is leuk. Wat het plan is, zodat hij wat van binnen een stuk minder groot dan je zou denken. Want dit gaat nog zo dicht gemaakt, zo. Dat zou nog aanlopen met hout. Dit zou ook nog lopen met hout, zo. En vervolgens wordt dit eigenlijk helemaal met glas dichtgebouwd, zo. En wil ik dik glas en dun glas gebruiken. Dik voor de randjes en dan dun voor de binnenkant, zelfs aan die kant. En dan moet ik eigenlijk hier ook nog een beetje... Misschien dat het hier zo recht aan loopt. Dan moet ik een boog gaan maken, weet ik. Van daar komt ook heel veel glas in. Dat je lekker vooral naar binnen kan
kijken van buiten. Maar het begint er al goed uit te zien. Ik moet nu terug om hout te halen, zand te halen. Weet ik veel wat. Dus ik moet even kijken waar ik een goede desert kan vinden. En daarna, ja, dan... ik denk dat het niet zo'n heel groot project gaat zijn, dit. Volgens mij hebben Justin en Robin hebben een desert heel dicht in de buurt. Een woestijn. Heel dicht in de buurt van een base. Dus ik denk dat ik daar dan even heen moet met wat extra scheppen. En dan bij mij in de buurt kan ik gewoon lekker veel hout hakken. Het probleem is dat mijn ijzer een beetje op is. Dus ik ga denk ik gewoon een diamond axe maken. En daar gewoon lekker mee aan de gang. Laat ik eerst even al mijn spullen wegleggen. Kijk, met een diamond axe, ja, dat gaat gewoon 10.000 keer sneller voor mijn gevoel natuurlijk. En uiteindelijk moet ik mijn ijzer toch gebruiken. Of ik bedoel mijn diamonds. Die moet ik toch gebruiken. Ik kan wel de hele tijd wachten en niks doen ermee. Maar daar kan ik net zo goed gewoon een extra van maken. Oké, jongens. Ik heb voor nu heb ik alweer genoeg hout. Ik heb 5 stek en een beetje. Ik ben echt dat hele bos heb ik voor mijn gevoel omgehakt. En dan kon ik een beetje deze bomen laten staan. Anders blijf ik zeg maar heen en weer lopen. En nu kon ik gewoon door blijven hakken, weet je, zonder terug te planten. Dan ga ik denk ik even minen. Want ik heb simpelweg gewoon geen... Ik heb geen ijzer. Ik heb niks. Hoe moet ik nou letterlijk heel veel zand gaan hakken zonder een shovel? Ja, ik heb 1 shovel, maar dan kan ik echt niet veel hakken, hoor. Dan kan ik echt niet veel halen. Dus dat wordt een beetje minen, zodat we een beetje kool ook hebben. Want we kunnen het ook niet smelten, want we hebben letterlijk 1 kool. We zijn echt een beetje skeer. Nou, laten we gaan minen. Ik heb trouwens, ik heb ook toortjes nodig dan. En die heb ik ook allemaal niet. Ik heb niks. Ik heb helemaal niks. Nou, dan gaan we hopen dat we van alles tegenkomen in de mines. Een beetje kool zou wel goed zijn. Een beetje ijzer, dat zou helemaal perfect zijn. En dan daarna gaan we naar de woestijn. En in de woestijn gaan we zand hakken, zodat we glas kunnen maken. Zodat we onze winkel af kunnen maken. En oh mijn god, dat gaat echt veel werk worden. Gelijk kool gevonden. Dat maakt me al heel blij, want dan kan ik toortjes maken. En dan kan ik al dingen gaan smelten. En een beetje ijzer zou ook wel een hele leuke toevoeging zijn. IJzer! Ja! Oh, ik ben kool aan het hakken en ik vind ijzer wat goed. Oh nee. Wat? Ik wilde legit... Kijk, ik doe dat al vaker. Maak ik gaatjes telkens om mijn spullen weg te gooien. Gewoon, doe ik zo. Zo, zo. Puur om, like, wat blokken weg te dumpen. Want mijn inventory zit gewoon wederom weer vol. En ik vind gewoon diamonds. In mijn prullenbakplekje. Wat goed. Wat goud dit. Nou, althans, wat diamonds dit. Oké, jongens, we zijn inmiddels al heel ver. Wederom zijn mijn spullen vol. Maar ik kijk op de map die ik, zeg maar, die heb ik openstaan op mijn tweede scherm. Daar heb ik, zeg maar, de map openstaan. En ik kan daarop zien dat ik basically bijna onder de base van Jordi en Anders zit. Dus wat wij gaan doen, wij gaan even doormijnen. En op een gegeven moment moet ik dan naar links. En dan gaan we gewoon daar omhoog om even gedachten te zeggen. Kijken of ze wat eten voor me hebben voor de terugreis. En dan gaan we bovenlangs terug. Ik had het niet door. Ik open de map ineens en ik zie, ik denk van, wat? Ik ben gewoon bijna onder een base. We hebben trouwens echt 25 diamonds. We hebben bijna net zoveel diamonds als dat we ijzer hebben gehakt. In een kamp voor ijzer. Oké, we bouwen nu de trap omhoog. Want mijn inventory zit gewoon echt te vol om nog goede dingen te krijgen. Ja, ik kan wel doormijnen nu uiteindelijk. Maar dan moet ik een rechte trap omhoog bouwen. En ik kan beter wat ik nu doe. Gewoon een leuke trappetje bouwen. Dan stel, Jordi wil een keer naar me toe. Dan kan hij ook via de mines. Maar ja, succes daarmee. Want het is echt één groot doolhof natuurlijk. Volgens mij zijn we er. Ja, we zijn er. En daar heb je de base. Oh, wat perfect. Oh, en dan kan ik ook gelijk vragen of ze wat eten mag lenen voor de terugreis. Want ik heb echt helemaal niks. En anders moet ik zonder eten teruglopen. Stel, er komen beesten, dan ben ik gewoon dood. En ik heb echt 30 diamonds, bijna 2 stack ijzer. Heel veel kool, heel veel redstone. Very nice. Ik ben hier nog nooit geweest. Ik heb het al gezien via... via Jordi. Hey! Jou moet ik hebben. Waarom? Ik ben boos. Hoezo? Mijn huis staat vol met signs. Jouw huis staat... Oh ja, ik heb er eentje geplaatst. Wie niet? Weet je hoe lang... Ja. Weet je hoe lang ik heb gemined? Ik heb letterlijk vanaf mijn base tot hier ben ik naartoe gemined. Oh, ja, dat dacht ik al, want ik was naar je toe aan het lopen en dat kon je niet vinden. Ja, ik was ik had 30 diamonds. Oh, meld. Dankjewel. Ik had namelijk... ik ben letterlijk vanaf hier naar... vanaf daar naar hier gemined met 3 ding etensbarretjes over. Nee, ga weg. Max is cool. Zo, Max is cool. Nou! Hey, mag ik al mijn sign terug? Ik ben hier nog nooit geweest, hè? Ik heb het wel gezien via jou, maar ik ben hier gewoon nog nooit geweest. Vet cool, kikken gaaf. Vet cool, kikken gaaf. Daar ga ik mee akkoord. Is dit jouw huis, Anne? Ja, dit is mijn huis. Ik ga naar binnen. Ik hou ervan wat je met dit inrichting hebt gedaan. Echt, top. Ja, mooi, hè? Ziet er echt leuk uit. Ik zou het zelf iets anders misschien hebben ingericht, alles maar... Alles zit nu in de kelder. Oh, je hebt ook een kelder. Waar is de ingang? Nu even tijdelijk hier. Wacht, ik ga even de ingang kijken. Nee. Huh? waar kan ik de kelder vinden? Oh, hier! Ja! Oh, kijk, hier heb je al iets meer ingericht. Je hebt ook nog een... Oh, dat is de cave zeker? Nee, hey, plaats anders hier ook je signs. Hè? Net als bij mij. Nee! Ik laat het wel mooi hangen. Nou, meneer de Balnet. Ja, jij hebt het wel goed voor elkaar. Ik wil vragen of ik Jordi's tempel mag bezoeken en even mijn respect mag betalen, weet je. Oh, dat heb ik net ook gedaan. Ik wil even respect tonen. Oh, dat is de nether portal. Oh.
Nee! Waarom hebben wij precies dezelfde gedachten? Oké, Jordi, mag ik even naar de tempel en even mijn respect tonen aan jullie, jullie goden? Tuurlijk, kom. Oké, ik ga alleen niet rennen, want ik heb geen eten voor de terugrit. Ik wil even respect tonen aan jullie, jullie goden. We hebben ook een kip. De heilige kip. Wat vredig werelds hier. Moet alleen nog gras groeien. Hier, Max, als offer. Ja, hè? Ah, oh, top, dankjewel. Die ga ik even houden. Nee, ik offer wel iets in jullie pool. Waar kan ik iets offeren? Oh, hier kan ik iets offeren. Het offerplekje. Het offerplekje. Ik offer iets wat niet opgepakt mag worden. Nee, dat zijn ze allemaal! Yeah. Nee! Yeah. Ik heb ze... ik dropte ze ineens allemaal. Ik denk... Hallo? Dit mag echt niet opgepakt worden. Als je dit oppakt, dan verbreek je de heilige tempel. Robin, ik kijk vooral naar jou. Oké. Dit is voor de heilige goden. Die offer ik. Yeah. Ik offer deze aan jullie heilige goden. Die mag niet opgepakt worden met geen enkele mogelijkheid. Die kip gaat hem opeten. Ja, daarom. Ik heb mijn respect... Kip. Ik heb mijn respect betaald aan jullie. Robin. Dat is wel zo. Robin. Robin. Kom. Robin, we gaan. Wat vinden jullie van dit bovenplekje? Het is een beetje mijn rustplekje. Ja, het is een rust. Daarom zeg maar. Het is nog lang niet af. Dat kan je zien. En dit natuurlijk. Af. Nee, maar het is daarom. Het is echt een... Robin! Nee, als wij weg zijn, pakt je... gaat Jordi gewoon naar boven. Ja, dat gaat het allemaal oppakken. Nee, dan Jordi, dat mag niet. Nee. Dit is het heilige water hier. Kijk, die kip heeft een heilig ei gelegd. Nee, ik heb mijn respect getoond. Ik kom hier binnenkort weer terug. Als het nog mooier is om wederom respect te tonen. Wat is er met je huisje gebeurd? Ja, ik had zeg maar nog steensoorten nodig die waar ik mijn huis van had gemaakt. Dus ik heb mijn huisje gehakt en daar heb ik die steensoorten van gemaakt. Damn, klop, nice. Klop. Oh, dank je. Hey, ik ga dan nu terug naar huis. Ja, ik vind het leuk hier. Ik vind het oprecht leuk hier. Goeie muur, wat staat erop? Huis bouwen, glijbaan, Rip Jordi Blanco. En ondergrondse bunker, ja dat is ook leuk. Au. Dat is hele belangrijke informatie. Wat is het? Nee! Jij moet echt wat doen trouwens aan je nethergangen. Want, ja, ik hoor het van iedereen dat het gewoon dodelijk is. Ja, ik ben er vanochtend 3 keer dood gegaan. Ja, René die... Rage quit. René is ook al een paar keer boos naar me toegekomen. Wat is dit? wat is dit? Van wie is dit? Volgens mij is het van... Hey, Diamond. Peak. Ik wou zeggen, dit is volgens mij van Peak, hè? Oh. Hij heeft gewoon een kleine basis buiten mijn basis gebouwd. Ja, hij is jaloers. Oh, kijk, hier heb je hem ook. Wat doe jij hier? Is dat jouw basis? Ja. Wat nice. Eindelijk thuis. We zijn er weer, Robin. Ja, ik ben thuis. Je bent ook weer thuis. Kijk, nu is het echt een poor, want ik heb die linkerkant heb ik ook dichtgemaakt. Dus bomen erop. Oké, jongens, we hebben nu behoorlijk wat spulletjes bij elkaar geraapt. Dus dat is wat diamonds. Ik moet het eigenlijk nu verplaatsen naar een grote kist. Dus dat gaan we ook gelijk doen. Oké. Dat is ook weer lekker aan het groeien allemaal. Oh nee, niet Justin. Nee, het was net zo leuk. Ik zal weer naar huis moeten. Het was net zo leuk op de surf en dan komt hij aan. Ja, ik zal wel weer naar huis moeten. Ja, jij moet weer naar... Je bent even verplicht om naar huis te gaan. Doei! Doei! Ja, doei! Oké, jongens, we hebben van alles inmiddels. Dat is de toppen. We hebben nu ook, weet ik van wat dit is, blok of poepzooi. Ja, ik weet niet eens wat je ermee kan, maar leuk blok is voor mij. En we hebben ook shards. En die shards die bewaren we ook hier. Die bewaren we hier. Kijk, we zijn goed op weg. We zijn oprecht echt heel goed op weg nu. Gaan we al het ijzer ook even omsmelten. Dus we hebben ook al wat glas. Oh, we hebben al best wel wat glas. Maar we gaan alsnog even naar de desert. Dus moeten we zo meteen naar de plek van de opa's toe. Justin en Robin. Want die hebben namelijk precies wat ik nodig heb. Godverdomme, Jopie! Jezus! Hé, kip. We hadden het net over je. Echt? Ja. Mag ik een boot van jullie lenen? Want ik kom eigenlijk hierheen om naar de biome daar te gaan, om zand te gaan halen. Nee. Nee. Doei! Nee! Nee! Oh, dat is helemaal niet hier. Dit is een mini-eilandje. Ik denk dat is het! Maar waar moet ik dan? Het is helemaal daarheen zeker. Ja, nee. Dan zet ik jou wel weer even af. Links nu. Ik zet jou wel even af. Nee. Wat ga je dan doen? Doei! Nee! Doei! Nee! Nee! Doei! Nee. Kijk, daar heb je de woestijn. En dan kunnen we eindelijk een beetje zand gaan hakken voor het glas voor die winkel. Je moet zoveel moeite doen om iets te gaan doen. Maar nu hebben we... Dat is eigenlijk gewoon logisch. Nee, maar nu kunnen we eindelijk gewoon een beetje onze dingen uitvoeren. Hoppakee, nou laten we beginnen met zand hakken. Oké, jongens, ik vind het zo wel mooi geweest. Ik heb echt heel veel zand. En het wordt bijna nacht, dus we gaan lekker terug. Ja, heel veel valt ook wel mee. Het is gewoon genoeg zand heb ik. Want ja, hiermee ga ik, als ik dit gewoon omsmelt, heb ik gewoon letterlijk genoeg glas voor mijn winkel. Dan gaan we eerst terug naar Justin en Robin, naar hun eiland. Gaan we dan de Nether in om vervolgens weer terug te gaan naar huis. Om het om te smelten en om dan vervolgens met alle spullen die we hebben, en het hout en het glas,
onze winkel af te maken. En ik twijfel nog wat voor winkel het wordt. Het is eigenlijk dat het een houtwinkel zou worden, maar wie weet wordt het nog wat anders. Maar dat zien we zo wel. Hey jongens, dankjewel voor het lenen van de boot. Ja. Ik ga weer naar huis. Was gezellig weer? Ja, ik vond het hartstikke gezellig. Hey, wat doe jij nou hier, joh? Ja, ik was verdwaald. Oh. Heb jij eten? Wow! Kan ik iets kopen of zo voor jou even? Ja, alsjeblieft. Slijmballs. Ik heb 3 slijmballs voor je. Ja, ik heb sticky pistons nodig. Ik heb 3 slijmballs voor je, voor eten. Ja hoor. 3, want je moet er moeite voor doen, voor 20. Ja hoor. Yes. Jij blij, ik blij. Weet je hoe een hongersnood ik ben? Echt insane. Oké, jongens, het is tijd om te gaan. Ik heb een tactiek bedacht voor mezelf. Ik ga namelijk gewoon de furnace met kool en zand ga ik meenemen. Dan kan ik tussentijd... Nee! Laten wij dan gelijk het hele dingetje afbouwen. Dan ga ik niet veel meer aan jullie laten zien erover. Terwijl nadat die af is pas. Oké, dan gaan wij eerst even de furnace terugplaatsen. Daar doen we weer het kool in verspreiden. En dan al het zand, hoppakee, gaan we zand wederom smelten. En dan gaan we lekker de ding afbouwen. En dan zie ik jullie als die af is. Oké, jongens, ik dacht ik laat toch een beetje progressie zien in de tussentijd. Ik heb heel veel glas gedaan. Dat leek mij oprecht gewoon leuk om, kijk, om zo open mogelijk te houden, weet je. Er moeten nog wat leuke trapdoors aan de buitenkant en zo. Maar ik weet het niet, het leek mij gewoon leuk om het niet zo'n klopje met hout of stenen zo te bouwen. Maar gewoon lekker luchtig te houden. Dus vandaar dat ik lekker zoveel glas erin doe. Van de binnenkant ziet het er nog niet heel mooi uit, al dat glas overal. Maar dat komt allemaal nog hoor, jongens. Het wordt allemaal nog mooi. Oké, het dak zit er ook op. Dat is ook helemaal van, nou, helemaal grotendeels van glas. Waardoor het altijd gewoon lekker, ja, ik weet het niet, gewoon lekker licht is hier. Laten we nu dan ook gewoon een ingangetje bouwen. En een vloertje erin bouwen. En dan kunnen we nog even wat laatste leuke details toevoegen. Wat slabs misschien, wel wat trapdoors. En dan is het helemaal mooi. Ik wil er een andere vloer in dan hout. Dus ik denk dat ik hem nu nog even zo laat. En de laatste details ook later toevoegen. Want deze video duurt volgens mij al heel lang. Dus de winkel is bijna af. Hij is eigenlijk zo goed als klaar. Er hoeft letterlijk nog alleen een vloertje in. Er moet wat lichten hangen. Misschien wat leuke details van binnen. Wat bosjes, bloemetjes, weet ik veel wat. En dan is het eigenlijk ready voor verkoop al. Ik moet dit wel weghalen allemaal. Kan ik net zo goed zo even weghalen. Ja, en dan ben ik ready om hem binnenkort helemaal af te maken. Laat ik hem even... Oh nee, wat heb ik gedaan? Nou, ik vind hem helemaal leuk, jongens. De winkel is goed op pad. Ik zal René een plezier doen en haar winkeltje ook heel even nog verlichten. Zo. Ik hoop dat René binnenkort de prijzen aanpast. Want 1 stack stone. Kijk, stel ze zou nou normaal steen verkopen. Dan had ik nog overwogen om... Misschien is het nog steeds een beetje te duur. Maar misschien is dat een goede verkoopstactiek voor René. Dat ze ook normaal steen verkopen. Want dat wil ik echt heel graag. Ik heb echt heel erg normaal steen nodig. Voor mijn muren binnenkort. Want ik wil natuurlijk mijn natuurlijke muren weer afmaken. Voor nu, dank jullie wel voor het kijken in deze video. Ik hoop dat jullie het enorm leuk vonden. Ben je nou benieuwd naar de volgende aflevering? Like dan zeker eventjes, want de volgende aflevering komt er ook gewoon aan. Abonneer zeker eventjes, dat kan daar op die grote rode knop. En dan spreken jullie in de volgende video. Doei!